Ik heb je mijn gevoel al verteld over een kerkhof. Hè? Ik ga er nooit naartoe, familieleden. Ik heb ze allemaal hun eigen weg laten gaan. Ik ben er niet achteraan gelopen, ik heb niet gaan staan huilen aan het graf. En uw graf? Dan kan ik niet meer huilen, dus anders zou ik het dan misschien doen. Als er een steen komt, heb ik iets bedacht om erop te zetten. Een Latijnse spreuk. Hè, hè? De mensen hebben geen rust. Er is van binnen niks meer. Die innerlijkheid is agressief. Die is... Misschien hebben de mensen wel, gaat het ons te goed, moet je mij hier zien eten. En... Dan komt er een soort geldingsdrang in de mensen. Hè? Of het nou met voetballen is of met iets anders. Het is altijd zo, tegenwoordig. Ik kom van heel vroeger. Dus ik herinner me tijden die anders waren. Niet beter natuurlijk, maar slechter. Maar dan waren toch, de leefsfeer was heel anders, weet je wel. En ik heb dat zo zien groeien. Dus dan mag ik er ook iets over zeggen natuurlijk. Hè. Als je alleen neemt de kinderen, hoe die vroeger speelden. Ik heb er toevallig net een liedje over geschreven voor de cd. Gaat dat ook meer? Toen de wind zong, ik hou van jou. En zo is het refreintje, en de wind zong, ik hou van jou. En de wind zong, ik hou van jou. We liepen samen op de dijk als kinderen. Zo rijk, hoe rijk waren die kinderen dan? Die kinderen waren multimiljonair. Ja, ik weet het niet, ik ken niet in mijn hoofd.